Herman. Oké, daar is ready once again. De klasse boys, 7 jaar hier, race 31 in deze kwalificatiebootje. En daar een man aan de back-up die daar heel snel van start gaat. En dat is Seppe van Hout. Seppe van Hout op die eerste plaats. Dan zien we dan nog een man aan back-up. En dat moet daar Brent van Aarschot zijn. Brent van Aarschot op 2. En op 3 is dan die man van het Westo. En wie is die man van het Westo? Is dat Milan van Kalster? Of is het Seppe aan de Rijs? Dan gaan we dadelijk kijken naar zijn nummer. En het is die 71 van Seppe aan de Rijs. Seppe aan de Rijs op die derde plaats. En op 4 zien we dan BMX Double 56 nummer van Ruben Hermans. Ruben Hermans op 4. Maar daar wordt gewisseld voor. Het is Brent van Aarschot die naar 1 gaat. En dan zit er op die tweede plaats. Dan de man van het back-up. En dat is Seppe van Hout. Race 32 hier is de boys. Gaan we kijken hiervoor op die derde lijn. Is die 40 nummer van Stefan Dun. Hij zit al op die eerste plaats. Op 2 is hier die 22 nummer. En dat is ja nog eens. Op 3 is dan Van der Veken. Van der Veken, hij zit er al 3. En op 4 is dan voor BMX Westel. En dat is die 111 nummer van Marten van Hoven. Race 31. Oké, we zijn vertrokken. Willem van Kalster, Brent van Aarschot, Jules Gebruur, Seppe aan de Rijs, Ruben Hermans en Seppe van Hout. Tweede kwalificatiemaatje nog altijd hier in de categorie van boys van 7 jaar. En dan gaan we kijken naar die nummer 19 daar. En de nummer 19 is Seppe van Hout. Aan de binnenzijde nou naar die nummer 20 van de Brent van Aarschot. Van Aarschot op 1 of 2 op 2. Op die derde plaats is het Hermans. Ruben Hermans vanuit de BMX zelfs op die derde positie in deze tweede kwalificatiemaatje. Derde plaats voor die 1. Die derde kwalificatiemaatje bij de boys 7 jaar. En dat is Seth van Dun. Van Dun gevolgd door die 22 van Kiano Gaines. En dan hebben we daar Van der Veken. En is het Pim van der Veken die daar vliegt. En die doet hier wel een mooie zaak denk ik. Want ik vermoed wel dat hij in de kwartfinale gaat staan. Race 31 om. Dan gaan we over naar Brussel. Nee, we gaan ongelooflijk reclame dan. Nee, we gaan hier kijken. Vervolgens zijn ze natuurlijk aan het racen. En dan zien we daar BMX back-up. En dat is Seppe van Hout op die eerste plaats. Met daarin zijn wielrenner van het BMX back-up. Met zijn Vlaams-Brabantse kampioentrui aan. Brent van Aarschot. En dan op die tweede plaats. Op de 3e man vanuit Westelaar. Is die 71 van Seppe aan de Rijs. En die 4e plaats ook voor Westel. Milan van Kalster. Brent net voor de finish daar. Nog 2 bultjes in het water. De man van het Westel geeft maar een David applaus mensen. En zijn er al vertrokken met de race 7. Seppe van Dun, Michel Leijs, Brent van Aarschot, Ton Aerts, Arno Wijs, Seppe Wijkman, Sven Wierik en Robin de Verwij. Zij zitten in de kwartfinale hier bij de boys 7 jaar steeds. En dan staat er Michel Leijs op de eerste plaats. Van Dun op 2. Dan kijken we naar Van Aarschot, die zit al op die derde plaats. En op 4 is die andere man van de BMX Doubles, is Tom Aerts. Aerts zit daar op die 4e plaats. Maar daar komt die man van het zolder nog op zetten. Die wil natuurlijk ook weer met ons naar die halve finale, die 34 nummer. En dat is Arno Wijs. Arno Wijs zit momenteel in het wiel daar. Maar op 1, er zit in het zolderbos en Michel Leijsen. En dat is op 2 nog steeds die 40 nummer van Seppe van Dun. Aerts op 3. En op 4 toch in Sparta. Is daar zolder met de Ramos. En dat was verstikkend tot we zijn tot... Ja! 4. En het is de 34 mega. En dan is Arno Wijs. Jawel. En dan zit hier Jolens, Michel Leijs en Dries Broen, Mieke Holmes, Warren Verbrugge, Brent van Aarschot, Mike Wouter, Lander Dolsen. En de 2 jongens, 3 jongens van het zolder op die eerste 3 plaatsen. Op die 4e plaats, die man van het Massenonderlief. In het tweede gaan Michel Leijsen. Maar op 1 is Lens, 2 is het Broen. En dan is er ook nog op die derde plaats. En de speed hier is Mieke Holmes. Mieke Holmes is er mooi op die derde plaats. Op 4 is nog steeds hij wil naar die derde plaats nog toe. Het is daar een nek-en-nek race. Maar daarvoor trekken ze er niks van aan. Is er nog steeds Jolijzen op 1. Is er 3 plus 1. In het derde komt er 3. En op 4 Michel Leijsen. Oké.